Hey man. Goeie. Ah, goeie. Wat ben je man dan? Het zit wel haren, hè? En je bent buren. Ja. Ja. Ik ben het niet ook mee, hè? Dus, ja, we gaan hier die rotharen, hè? En die zitten toch een keer erom, maar Maar dan klappen dan de schuttingdeel, zo niet is het toch? ja, die zit erachter, hè? Zo, er zit nog wel wat asbest om, hè? Ja, maar de volière. Ik hou tropische vogels. Oké. Dat zou wat doen. Maar we die even zien. Ja, we er beginnen, hè? Maar een beetje wat man het toch doen? Ja, jongen, en ik net, hè? Ik net heel. Hé, mijn oom is nog meer boeren dan deze. Ja, dus ik al je naam? Best idioot. Ik denk dat ik 100 namen bij me ga. Nee joh. Ik net heel. En is onderling wel eens ruzie of zo? Of is het toch gezellig? Of hoe is het met die Ja, wel maar. Dus ik krijg ze met bjorden, hè. Soms laat ik andere hassen zien, hè. Soms net. Hey. Ja, hier heb ik wel een spul. Wie nee. Wie net. Nee jongen, nee. Zo ben ik wel een relaxed figuur. Ja hoor, ja. Ja, wie zit hier nog wat kindjes, hè. Ja, hier op een kieten. Oh, die ik even zien. Ja, zeker wel. Nou, maar we daar ook maar in hebben. En poesjes. Pakieten en poezen. Ja. Dat was een goede combi. Ja hoor, ja. Ja hoor, ja. Mooie hobby, jongen. Ik heb wel ponies, dus dat is eigenlijk een mooie hobby toch? Ponies, pakieten en poezen. Ja. Als maar een P hebt, dan moet je wat wel hebben. Ja hoor, ja. Ja hoor, ja. De meesten thuis die het alle dagen heersjurren, die zullen denken van, hé, hier zit het waar bekend. Ja, ik denk het al. Ja, want die hou je zo vaak eens, jongen. Want waar zoen ze hem van kindermatten? Van heer natuurlijk. Ja, En Duk. ja. Dukkie, eerst heet het Dukkie. En Maar we dan noemen hem nou Duk. Omdat hij nou zo grut is. En hoe pak je hem dat nou om? Want je ging toen wel eens even een blokje te kuier in. Ken je dat nou nog? Nou, net zo goed meer. Nee, want dan rent er net meer achter ons aan. Maar daar rent er het voort. Ja, dan gaat het meer wat gas eten of zo. Ik denk dat we dadelijk maar eens even zien maar hoe het met Dukkie of beter zijn met Duk geeft. Ja. Ja. Ik ben heel benieuwd. Hey Duk. Nou, dit is Duk nou. Mooi grut. Jongen, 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 je flink groeit. Ja. Hey. Even rustig. Mooi rustig. Dik mij de hele lange nekken. En hoe leuk is het nou dat je hem nog altijd een zwaan hebt? Ja, heel leuk. Ja, want meesten vinden het ook nog steeds leuk. Want, Mensen, dat hopen wij. ja. En Pieter, reageren mensen in het dorp nog wel eens? Ja, had ik even mijn Duk, had ik Duk dan nog even vasthoud en dan even langs de hoezen gaan. Ja, dan reageren de meesten nog wel eens van leuk. En dat kunnen de meesten hier zo nou wel eens even broeken, dat zij hun opvleurd worden. Ja, Ja. Want je hem heel wat beleefd in raad. ja. Goejoen en welkom bij Joet. Een drama vannacht in Raad. Sontje mensen rekken verwoenen doet een automobiliste inriet op een menigte. Gewoon mensen binder minonta.
1 januari toen was er een ongeluk in Raad. En toen ging ik 1 nacht in het ziekenhuislijn. Ja, want ik hier een hoofdwond. En hersenschudding. Ja, dat ik. En wie zag je er toen ik bij of had je er niks jongen? Nee, ik wie er wel bij. Ja? Ik heb geluk gewoon, want ik sta achter de beeld. Ja. Ja, heel veel mensen naar. En mijn boerman is overleden. Dat is heel erg. Ja. En dat je zoiets ergens mooi maken gaat. Hoe belangrijk is het dan dat je zoiets leuks houdt als Dukkie? Nou, eigenlijk wel heel belangrijk. Ja, want Ja. dan kun je naar Duk rennen en dan kun je even met Duk praten. Ja, hij praat net wel weer om, maar... Nee. Rustig maar. Rustig maar. Oh Pieter, dit gaat al even nog eens een keer. Ja. Maar dan ronde mooi achter is. Want als het hem nou los laten zoeken, wat dan? Nou. Daar denk ik voor. Ja. Daar wie Duk ook al. Hey, hallo Duk. Wat gezellig. Pietjewoe. Ja. Duk is groter groeit, of net? Ja. Geweldig, ja. Komt Dukje wel eens vaker op visite? Jawel, ja, geregeld. Ja. En ik een keer, toen gingen we in de kamer en toen poepte deze Samadel. Ja. En toen moest ik een keukendoekje pakken. Dus dan even helemaal hier, hè? Ja. Ja, Dukje heeft er helemaal bij. Ik word dat de meesten vrolijk worden. Bijvoorbeeld als ze krijgt wat minder leuks mij hier maken. Ja, dus dat vinden de meesten dan wel leuk. En ga je dan bij iedereen in het dorp delen? Of ga je dan in het bijzonder naar de mensen die bij het ongeluk waren? Nou, ik ga naar de meesten die het minder goed hebben, die het minder vrolijk binnen. Ja, en de meesten die het goed kennen en die het bijna alle dagen wel fleurig binnen. Ja, daar hoeft het eigenlijk net, met hun binnen al fleurig. Je hebt nog wat sjouwen. Ja, maar het is wel heel zwier. Oh, blender, ja. Hij wordt nou echt zwart, hè? Ja. Nou, hiek hem maar Pieter alleen over hoorn. Ik Ja. zou je hem hebben iets heel vervelends mooi maken in je raad. Ja. Hoe leuk is het dan dat Pieter zijn nou en dan eventueel komt om de boel op te fleuren? Ja, dat is super natuurlijk, hè. Maar ja, dat is sowieso beesten en ben, dat fleurt de boel altijd op, hè. Dat is beslist weer. We gaan er wel langer af van geweest hier, dat beslist. Het had wel een beste kater, joh. Nou ja, vooral vanwege uw boorman, die er net meer is. Maar ja, het is sowieso iedereen in met krukken en rolstoelen. Nou ja, Pieter die is gelukkig weer aardig bij de pijn. Hè? Nou, Pieter gaat het goed, dat Ja, natuurlijk. daarom, dat is best genoeg. Bij een paar dagen toen wie ik weer de orde. Ja, dat is geluk. Hè? Ja. Best genoeg. Nou Pieter, we moeten de meesten nog maar even wat opfleuren. Ja, Ja. maar even een rondje maatje. Doeg. Nou, wij vinden het heel knap wat je hem door, hè? Ja. En wij hopen dat het hele dorp weer heel gauw heel vrolijk wordt. Ja. Dat hopen wij ook. En heel veel succes met Dirk. Ja.